Ja, woensdag 19 oktober sta ik in Amstelveen met een mooie voorstelling 60 We Zien Wel. Waar ik het heb over die laatste jaren die je nog hebt als je 60 bent. Dat is nog maar 30, 40 jaar, een beetje. Heb over het gevoel dat ik nog steeds chance heb met jonge mannen. Dat ze dan een foto van me maken en zeggen, oh het leuk is. Nee, zegt hij dan, voor mijn oma. Over mijn eigen moeder die 90 is en nog steeds in een scootmobiel de stad doorchaseert met haar biertjes en haar plaspillen. Kortom, een leuk, amusant programma met ook liedjes die amper heb gezongen en natuurlijk ook Ik Heb Je Lief. En een mooie verrassing. En die verrassing is mijn zoon. Want die speelt namelijk ook piano. Wat het gaat worden? Kom maar kijken. 60, we zien wel. Hopelijk tot ziens. Zo, daar ben je. Ja, hallo. Goed geoefend. Oké, stop maar. De zang erbij. Het is oorlog, Albert Heijn met je. Dat is het lekkere van Albert Heijn. Ja, is niet goed hoor. Daar komt ze op. Een volle zaal. Oké, even tot hier. Ze speelt piano. Dat geloof ik allemaal wel. Heel goed piano. Waarom wil jij dit eigenlijk? Bam! Het is een Steinway. Dan pakken we hem daar even op. Je bent heel lelijk aan het spelen. Die kruk is niet voor iedereen bedoeld. Bedankt en tot ziens. Want ook u mag gewoon meedoen. Je voelt nu wat het niveau is, toch? Opzij, opzij, opzij. U kent de tekst? Ik zeg altijd incontinentie. Ik vind het geen probleem als ik het maar niet ruik. Wat mij om gaat... Little Kleine die niet verder komt als ik ben Little Kleine. Mijn Rolex kost een ton. Ik sla mijn wijf, je weet toch. Ik kreeg één controlevraag van die gozer. Hij zegt tegen mij, bent u echt niet zwanger? Ik denk, what the fuck, is dit dan weer? Ik zeg tegen die mensen van, Urk, je mag ook in uniform komen. Helemaal genieten, heerlijk ontspannen en vooral keihard lachen. Kom dan naar Hans Theeuwen, de nieuwe voorstelling van Stefano Keizers met een wel heel ondeugende titel. En misschien met nog wel heel veel meer. Hallo? www.stefanokeizers.nl voor kaarten. Of kijk op de website van het theater bij jou in de buurt.